Wanneer we geld hebben en wanneer we geen geld hebben. Anjing aja bisa tahu. Zelfs een hond weet dat. Kalau saudara punya anjing di rumah. Als u een hond heeft. Begini ya, dengarkan. Zo dus. Kalau saudara pulang ke rumah siul-siul nyanyi-nyanyi. Als u thuis komt al fluiten. Lalu tutup pintu pelan-pelan. En doet lekker rustig de deur dicht. Anjingnya ngelirik lagi punya uang. En de hond kijkt je aan. Zo, deze heeft geld. Tapi kalau pulang rumah, hoi, gimana ini? Maar als je zo naar huis gaat. Hé, wat doe je nou? Anjing langsung sembunyi di kolong meja. Dan stond de hond onder de tafel. Karena dia tahu lagi nggak punya duit ini. Want hij weet zo, die heeft geen geld hoor. Lebih baik minggir dulu. Dan beter erop zijn. Daripada ditendang nanti gini. Dan kun je een schop krijgen. Anak-anak pun tahu kapan mamanya punya uang dan tidak. En als de kinderen weten wanneer de moeder geld heeft en wanneer niet. Kalau mamanya pulang, hei kinderen di mana kamu? Baik-baik manis-manis gitu. En wanneer de moeder thuis komt, dan zegt kinderen, waar zijn jullie? Oh, mama lagi punya uang ini. Oh, mama heeft lekker geld. Begitu masuk rumah, kenapa kotor semua ini? Hé, waarom heb je nog niet opgeruimd? Pasti lagi nggak punya duit ini. Het is zeker geen geld. Bagaimana membuat breakthrough untuk Siti? Voor je stad. Kalau anak-anak di rumah nggak bisa breakthrough, lihat mama papanya kayak begitu. Als de kinderen niet eens doorbraak thuis kunnen hebben als we de ouders in zo'n situatie zien. Kenapa tertawa? Kalau tertawa itu ada satu di antara dua artinya. Dus als je lacht, dan is er één van de twee situaties. Saudara memang begitu atau tertawakan orang lain? Saya tidak tahu. Of u bent zo echt blij of u dat niet begrijpt. Saudara, kerajaan surga harus nyata setiap hari dalam hidup kita. Broers en zussen, het koninkrijk van God moet altijd zichtbaar zijn. Ada uang, tidak ada uang, tetap sukacita. Wel of geen geld, altijd blijdschap. Itulah kerajaan surga ada di dalam kita. Dat is wanneer de koninkrijk van God in uw hart is. Kalau dari pagi-pagi kita sudah penuh damai sejahtera surga. Als u vanaf 's ochtends vroeg al vol van vrede bent uit de hemel. Kalau pagi-pagi kebenaran sudah mengalir dalam hidup kita. En wanneer die waarheid in uw leven komt. Sukacita Yesus penuh dalam hidup En kita. dat u gevuld bent met de blijdschap van Jezus. Maka kita keluar rumah. Dan gaan we het huis uit. Entah sebagai pelajar, entah sebagai pegawai, entah cuma ke pasar. Of het nu als student is of als werknemer of u gaat gewoon even naar de markt. Maka semua orang yang ketemu kita akan kena damai sejahtera dan Alle sukacita. mensen die u dan tegenkomt, die zullen geraakt worden door blijdschap. Amin, saudara. Amen, broers en zussen. Ini setiap hari harus nyata dalam hidup kita. Dit moet elke dag steeds weer zichtbaar zijn in ons leven. Pindahkan surga ke hidup kita dulu. Verplaats die hemel eerst naar uw leven. Supaya rumah kita, keluarga kita jadi surga di bumi lebih dulu. Zodat ons gezin, onze familie eerst die hemel op aarde kan ervaren. Kalau di hidup kita dan di keluarga kita sudah jadi surga, Als ons leven en ons gezinsleven al hemels ervaart, maka keluar dari rumah, als u dan uw huis uitgaat, pasti surga akan ikut kita. dan zal dus die hemel ons zeker navolgen. Sehingga orang-orang akan menikmati itu. Opdat die mensen dat zullen ook mee zullen genieten. Ketemu siapapun juga, Die u ook tegenkomt. orang itu rasa orang ini lain. Dan zullen mensen ervaren van, hé, die persoon is anders. Katakan amin. Zeg daarop amen. Daniel pasal 7. Daniel, Iya, kitab Daniel pasal 7. Daniel 7. Ada firman yang seperti ini, saudara. Daar is een woord dat gaat als volgt. Ayat yang ke-13 dan 14. Vers 13 en 14. Apa yang dilihat oleh Daniel sebagai pewahyuan, sebagai revelation? Wat zag Daniel als een visioen? Ik bleef toekijken in de nachtgezichten en zie, met de wolken des hemels kwam iemand gelijk een mensenzoon. Hij begaf zich tot de oude van dagen. En men leidde hem voor deze. En hem werd heerschappij gegeven, en eer en koninklijke macht. En alle volken, naties en talen dienden hem. Zijn heerschappij is een eeuwige heerschappij die niet zal vergaan. En zijn koningschap is één dat onverderfelijk is. Katakan amin. Beamen.
Mengapa ribuan tahun yang lalu Daniel melihat penglihatan ini? Waarom zag Daniel duizenden jaren geleden dit visioen? Karena Bapa di surga rindu. Omdat de Vader in de hemel ernaar verlangt. Segala bangsa, segala bahasa, segala penduduk bumi Dat alle mensen, dat alle naties en alle talen, alle volken bisa menikmati kerajaan damai itu. kunnen genieten van dit Verenigd Koninkrijk. Yesus belum datang waktu Daniel lihat vision ini. Jezus was nog niet gekomen toen Daniel deze visioen had gekregen. Dikatakan kerajaan itu tidak akan hilang, selama-lamanya akan ada. Er werd hier over gezegd dat dit koninkrijk onverderfelijk is. Het zal er altijd zijn. Saudara lihat hari-hari ini dunia kacau seperti ini. Ziet u hoe chaotisch de wereld is in deze tijd? Pakistan, Georgia, Venezuela, Malaysia, ribut di mana-mana ribut. Er is overal oorlog. Karena mereka nggak puas hidup di dunia. Omdat ze niet verzadigd zijn met het leven hier. Maka itu seharusnya bukan PBB, United Nations yang buat negara dunia aman, tapi gereja yang bisa. Dus niet United Nations yang membuat dunia ini aman. de Verenigde Naties, zij zijn niet degene die vrede kunnen brengen hier op aarde, maar de kerk. Katakan amin. Zeg daarop amen. Karena tidak ada kelompok manapun yang diberi hak meminta surga ke bumi kecuali kita. Want niemand anders is dat recht gegeven, alleen de kerk. Dan belum selesai di ayat itu. En het houdt niet op bij dit vers. Masih pasal 7 kitab Daniel. Nog steeds Daniel 7. Ayat yang ke-27. Daniel 7 vers 27. En het koningschap, de macht en de grootheid der koninkrijken onder de ganse hemel zal gegeven worden aan het volk van de heiligen der Allerhoogsten. Zijn koningschap is een eeuwig koningschap en alle machten zullen het dienen en gehoorzamen. Kepada siapa pemerintahan dan kerajaan itu diberikan? Aan wie is het koningschap, de macht en de grootheid der koninkrijken gegeven? Ini yang luar biasa, saudara. Dit is echt heel erg bijzonder. Diberikan kepada orang-orang kudus. Het wordt gegeven aan de heiligen. Siapa itu? Wie zijn dat? Jangan berkata malaikat. Zeg nog niet de engelen. Siapa orang-orang kudus ini? Wie zijn de heiligen? Amin. Kita semua. Amen, dat zijn wij allemaal. Ini Yesus belum datang. Jezus was hier nog niet eens gekomen. Tapi dia sudah menubuatkan ini. Maar dit heeft hij al geprofiteerd. Jadi saudara dan saya ini orang-orang kerajaan. Dus u en ik, wij zijn koninklijke mensen. Karena kita diberi otoritas kerajaan itu. Omdat wij de autoriteit hebben gekregen over het koninkrijk. Maka itu mulai hari ini hiduplah kita dengan cara yang benar. Dus daarom laten wij vanaf vandaag in die gerechtigheid leven. Ayat terakhir. En de laatste vers. Wahyu 21. Openbaring 21. Kita lihat ayat ini, saudara. Laten we deze vers lezen. Ayat yang kedua. Vers 2. Ada apa di situ? Wat kunnen wij daar vinden? En ik zag de heilige stad, een nieuw Jeruzalem, nederdalende uit de hemel van God, getooid als een bruid die voor haar man versierd is. Kalau kita baca Pewahyuan pasal 21, Als we lezen uit Openbaring 21, kita tahu bahwa inilah Yerusalem baru. dan weten we dat het gaat over Nieuw Jeruzalem. Kalau Yerusalem baru turun ke bumi, Als het Nieuw Jeruzalem naar de aarde komt, maka bumi jadi damai, saudara. dan zal de aarde vol vrede zijn. Nah, tapi yang menjelaskan ayat 2 ini luar biasa. Maar de uitleg hier in vers 2 is echt geweldig. Kalau cuma kota yang kudus turun dari surga, kita masih belum bisa menggambarkan. Als we nog niet eens een voorstelling kunnen maken van de heilige stad. Tapi kalau dikatakan seperti pengantin perempuan bersiap berdandan untuk suaminya. Maar wanneer we het hebben over iemand die getooid is als een bruid voor haar man. Nah, kita tahu siapa pengantin perempuan itu. Weten wij wie die bruid is? Gereja. Dat is de kerk. Jadi gereja akan turun ke bumi. Dus de kerk zal neerdalen naar de aarde. Bukan berarti sekarang gereja belum ada di bumi. Dus dat betekent niet dat de kerk nog niet hier op de aarde is. Gereja yang kebanyakan ada di bumi sekarang. De kerken die hier voornamelijk op aarde zijn, Itu bukan dari surga, die zijn niet van de hemel, tapi dari manusia. maar van de mens.
maka itu perang terus antar gereja. Daar is er altijd haat en nijd tussen kerken. Saya mengajar di banyak tempat. Ik heb op vele plaatsen onderwezen. Sekarang ini di